Tongersdei 26 november weer de laatste werkdag van dokter Schalkwijk uit Kalmerswaag. Zijn collega's zetten hem daarom in het centje. Ja, ik had niet niks verwacht, maar de assistentes en mijn collega die het overneemt, die hadden toch nog wat... we hebben zo'n vast koffietijd waar we natuurlijk ook dingen overleggen, maar die hadden van alles georganiseerd. En ja, had ik dat niet verwacht. Dat is ook wel hartverwarmend. Schalkwijk zet nu na 30 jaar een punt achter zijn carrière als huisarts. We zijn 1 maart 1990 hier begonnen. Het is ook wel druk geweest dat het allemaal wat zwaar werd, maar ik zie er met vreugde op terug. Ik ben natuurlijk wat ouder. De combinatie van en doen van allerlei diensten bij de dokterswacht, dat werd te zwaar. En dan rust je niet goed meer uit. En dat was eigenlijk noodzakelijk om ermee op te houden. Het contact met zijn patiënten zal de dokter het meest missen. Maar er binnen genoeg dingen werd Schalkwijk zijn tijd nog maar invullen kan. Oh, dat weten de mensen hier wel. Een van mijn liefhebberijen, dat is fietsen op racefiets of op een mountainbike. Dus dat kan ik wat vaker gaan doen. Er is een grote tuin achter het huis die wat verwaarloosd is. In het huis moet van alles geverfd en nog wat. Kortom, er ligt van alles. Schalkwijk wil nog wel wat kwijt onder de mensen die belutsen winnen bij zijn carrière. De patiënten in ieder geval bedankt voor het vertrouwen. En het personeel bedankt voor de goede samenwerking. En mijn opvolgster, Hanske Kerstold, veel succes en plezier. Mochten jou nog wat jaar willen aan dokter Schalkwijk, dat kan nog om 1 december om 3 uur. Zijn collega's zwijgen er dan voor dat het bij hem terug komt.